Ik is Minnie Perrins. Ik is 39 jaar oud. Dat is al 5 keer wat ik het gehad heb. En zekerlijk zo 2 keer heb ik gerelaps. In 2020 was mijn heel eerste keer wat ik gediagnoseerd was met TB. In het begin was het een beetje moeilijk met die treatment. Als gevolg van, ik was op dwelms. En als je op dwelms is, dan heb je nu nog eindelijk tijd. Waarbij je bij een kliniek is of iemand heen te gaan nie, wanneer je wil jouw ding doen. En dat was eigenlijk de grootste oorzaak dat ik gerelaps het in die eerste plek. Maar toen ik ernstig ziek begin raak. Ik heb de eerste plek dat ik mijn long verloor. Het plat geval mijn rechter long. Toen was ik in het hospitaal. Maar ik heb weer een kansje gekregen. Maar ik heb een verandering gemaakt. Ik heb weer teruggegaan op de dwelms. En ik heb mijn behandeling gelost. En die kliniek heeft toen naar mijn woning gestuurd. Toen bleek ik nog in mijn eigen huis. In Klapmatsen, bij die nieuwe huizen. Dan heeft die kliniek hospice naar mij toe gestuurd. Clinton Klaassen was die een wat ons gejaagd heeft bij die kliniek. Dat die TB gebehartigd heeft. 21 of 22 onder correctie was ik opgenomen in Zoonstraal Hospitaal. Met mijn boyfriend, wat samen dwelms gebruikt had. Ons het Meendriks, tik, daga, ons het gedrink. Een wilde leven geleven. Nou met die wat ons in Zoonstraal Hospitaal opgeëindigd het. Want toen ik die hoge graad TB, wat een 9 maanden treatment is. Want als gevolg van die los en vat, heeft die medicatie toen niet gewerkt. En als gevolg van die relapse, heeft het ons ingeboekt bij die Zoonstraal. Laat ons nou in een secure area kan wees, zodat ons die treatment moet voltooien. En ik zeg voor die Here toe dankie. Dat hij voor mij mijn oor opgemaakt heeft. En ik heb tot besefing gekomen, maar ik zal een verandering moeten maken in mijn leven. Want kijk, had ik nog mijn maatje verloren. En het kan zo anders geweest zijn, het kan met mij zelf gebeuren. Maar die Here was genadig geweest. En ik zei voor die dokter toe, dat die COVID-toetsies kon niet om voor ons doen. Dan kijk, als ons nog gezond is, als die COVID, laat hulle vir ons kan oorplaas. En ik moest nog een reden om te zeggen, maar ik wil huis toe gaan. Want ik wil die begrafenis bijwonen. En ook hulle is dit goed gekeer, dat ik huis toe kan gaan. En voor mij een brief gegeven. En dat ik mijn behandeling verder bij Klapmats Kliniek moet voltooien. En wat het type medicatie ik moet is. Al die multivitamins en dingen behalve die TB treatment. Want mijn lichaam was baie zwak. Ik heb huis toe gekomen. Elke ochtend vroeg. Zoals die kliniek open is, 7 o'clock. Maar als ik zo korre pas 7 is ik hier. Vroegmorgen, winter of regen, als ik hier van ik wil toen nog gezond raak. Want ik heb mezelf gezegd, ik wil die nou dood gaan ik. Maar toen die Here mijn pad langs gekomen en mijn oor opgemaakt. En ik heb alles gelost. Toen kan ik van haar noemen. Amy. Vandaag is mami hier. En mami zo'n danigheid. Als jou ma. Nuchter. Op pad om gezond te raken. Nou, zei zij voor mami. Wat gaat zij nou met jouw leven maken? Maar die dood van mijn kerel heeft die grootste een impact gegeven. Dat met kom beseffen dat ik het in die stadium met ik zo'n stukje long overgegeven. Zeg maar een kwart stukje van mijn linkerlong. Het ik overgegeven. En zijn longen was completely klaar geweest.
Dat is als gevolg van die drugs en als gevolg van die TV. Zo ik het de kans geef om een verandering te kan maken. Voor die mensen buiten zal ik zeggen, moet je opbouwen om je behandeling te gebruiken. Gebruik dat ten volle. Jouw 6 maanden of 9 maanden treatmentprogramma wat je krijgt, voltooi het. Want dat is voor je eigen gezondheid. En voor jezelf, voor je organen en voor je lichaam. Die beste voordeel om je treatmentprogramma te voltooien. Clinton's woorden was aan mij geweest, Minnie. Je komt van een goede familie af. Kijk hoe mooi is uw dochter. En wil zij niet eendag zien wat zij gaan maken met haar leven nie. En daar heeft voor mij nog meer geïnspireerd om een verandering te maken en aan te gaan met mijn behandeling.